Ik zit hier in Villamontes met Jakob Zacharias. We zijn beide goed voorbereid dat we dit interview maken willen. Ik geloof we hebben beide goed gereserveerd, nee? No. Dankzij dat u dat is. Het gaat om zijn goud en hij heeft een zeer goede zeugnis waar hij te Jezus gevangen heeft. Ik geloof je zijn vrij in Paraguay geweest, ja? Ja. So, du hast Paraguayische Cedula? No, ik heb niet Paraguayische cedula. Ik zie in Mexico geboren. Ben ik 11 jaar weer, dan trok we naar Paraguay. En ben ik 27 weer, dan trok we hier naar Bolivia. Da har jag nicht Cedula gemacht. Dan den tijd bis gar niet meer. Ah ja, oké. En aber du hast eine kranke Tochter en dan zijn je met der naar Paraguay zum Dokter gekommen. Wat wilt we die Tochter en wat weet der? Dat we 13 jaar, we waren aan op eenmaal dat zij fiber had en dat ging thuis niet te doen. En nu voeren we naar de dokter en dat we die testen meer. En zegt de dokter te mij dat is leucemie. En hij bedoelt zei of dat kan, of dat wordt overleven met dit. Dat zei hij mij de voet. Dat is bloedschrift? Bloedschrift is dat. En dan sluit je in Paraguay te voeren? Dan voet we naar La Paz en wanneer we strijd komen, dan zullen we meest bald waar door komen en dan sluiten we naar Paraguay te voeren. Waarom? Weil we meest niet geld en we hadden hier ook Geschwister. Oké. En in Paraguay hadden je dan ook aangenomen am Krankenhuis en wo je dat dan door wieder? Je dat plus bij af met je dochter? Ja, dat we 4 dagen verdacht zijn dat het bij afging. Wat zeiden die dokters? Dat we worden niet helpen zijn? Maar voet zeiden die dat we nog maar de afhang, dat wordt niet wat schlimmer zijn, maar en mij weer het ganz anders als die zeiden. Die kunnen niet de waarheid zeggen? No. Dat is allemaal een beetje schwer, als je schwer de waarheid ervaren. Maar die dochter heeft dan door allerhand erlebt en het leven bij die krankheid van die dochter, bij die sterven, daar hast du die beziert, ja? Zo steht mir vor. Was een beetje daarvan vertellen? Nou, ik zie opgewassen, zeer religieus en zo te zeggen endlich, want we zeer die onze gehoorzaam werden en al ihre Gesetze anhalten, dort wird uns nochmal uitrekend seilig worden. En wenn wir in Ascension weer met onze dochter, dan weer de kinderen van Ascension mensen gaan, wat zeer begoed werden, bekeerde mensen, en die gaan ons zeer uitgehouden. Ah ja. Veel verteld, veel erklärt. En veel erklärt, wat een zeer goed gedaan hat. Daar hast du die beziert dan? Daar heb ik me bekeerd. Met een mens daar alleen? En Robert, der heeft je mij dan zeer veel verteld vanuit de Bibel. En het is ook weer zo, mijn vrienden die dan nog mal als ik me bekeerd had. En ik wist niet wat ik dus zou zeggen. En mij werd dat meest gewoon doen te vragen, wat dat moest. Ah. En weet je, dat eerste, dan vroeg ik een persoon, wat moet dat bekeren? En dan erklärte mij dat. En ik volg zo ook wie een was naar een persoon. Ja, maar du hast dat dan kapiert? Ja. En wat heeft die dochter? Die heeft je dan, die ook allerhand verteld? Ja, zij werd op eenmaal zo zeer krank en kreeg zo'n zeer grote weideel. En dan zei ik te haar, we waren zeer beden. En zij wil zich dus zo in bad schmieden en dat schijnt ze dat wil niet wat doen. Op eenmaal kom je dus zo aan, zij zal milieus roken. Ik zei toen nog te haar, dat staat je geschreven, vraag naar wat je wil. En op eenmaal dan vangt ze zeer onjuist te schreeuwen. En op eenmaal dan zegt ze, ik heb juist toen met uitgestrekte arms. En nu wil je mij metnemen. En dan zegt ze, der is in mijn hart gekomen en der heeft mij ganz rein gewaschen en ik ben in Jezus en dat haal wie ze dat bij ihre ware geboorte.
En dan zei ik dat, wo zij du zet en vertaald met Jezus. Ik kon bloß dort immer hören, was zij zei, aber was Jesus zei, dat kon ik niet hören. Aber du wirst ook aan de stoel? Ja, ik weet ganz Met die fruithoup? Met mijn fruithoup. Ja. Wat vertelde daar? En ik wou dat plus dat je uit zei, nou wat zijn de ouderen en de kinderen, want die mij niet metnemen des. Ah. En dat zei hij daar, dat verstond je. En wat Jezus dan zei, dat kon je niet verstaan. Ja. En dan op eenmaal dan vrouw ik, du maak, je uit kost u nog wat zijn als Jezus. Dan vraagt ze mij, dat kost u dat niet zijn wat er aan die staat. Ik zei, ik kon dat niet zijn, dan zegt ze, bloß dan kijk bloß man. Er stonden 12 grote engelen rond ons. En die beden de zij voor ons. Daar aan de stoel? Ja, krijg je hier. Ja, en dan zegt ze op eenmaal niet, je hebt Jezus de 7 stoelen uitmerken. En dan kom je te aan, wie waren er 7 im huis. En dan zegt ze, over hengeron, de stoel staat ganz op. En dan zegt ze nog, wat zo schmeckt dat du bij zit. En dan zegt ze nog, ik zal kijken. Maar ik kan je niet zijn. Ah. En je zijn er 7? We zijn er 7 im huis. Ja. Ja. En zij zei, daar aan de stoel als het zo schmeckt. Zei zij wordt bald te gaan? Of dat zei ze dat niet? Weet je, das eerste, dan heeft ze zoveel mooie vragen. Wo ik niet broken sterben, zij wil niet. En wenn ze dit eerst gezien had, Ola, dan zegt ze te mij, nu wordt ze gebouwd en die stoel zijn, wo dat veel schijner is als hier, wo we op jeden zijn. Ah. Dat wird bloß sehr schön, sehr interessant. Dat wist u dan al bekeerd? Of dat weet dat dan nou dat u dan de bekering had? Aber ich würde das nehmen, dass wir krijgt den Tag, ich habe Säuren geschrieben, ja. Und sehr gefragt, ob er meine Söhne oder will vergeben. Und ich will mein Leben an mir geben und ich will jeden für am Leben. Dat weer dan in dem moment, of dat dan nou weer dat dan? Natuurlijk. Ja. Met fruithoup, deed je dat? Deed ze dat of alleen? Ik had het bloß alleen. Aha. Zo, dan viel ze dat Jezus aan die hart dan kwam. En mij zegt dat zo eens wie in de studie ging, dat we alle zoveel smaken. En ja. Had zij dan nu nog, weet zij dan nog eenmaal ganz ab? Oder, ich meine, die Wege klar, ja, aber hat sie dann weiter noch her nochmal weiter? Dann, Jesus hat mir die Weide ganz aufgewascht. Ja. Und muss wunderbar. Ja. Und wo lang tragt sich das dann noch, bis sie dann doch starb? Dann von du leben sie noch 6 Monate. Noch 6 Monate wieder? Monate, ja. Und dann, wenn es wieder war, im 4. Stock wieder, auf einmal dann komme ich zu näher und dann sage ich sie, zij heeft wat zeer smakelijk te zijn op het woord. Dan zegt ze, du kom een ganz witte engel nemen en houdt mij de arm en wie mij de zeer goed. En zegt, nu wordt zich dat beeld chatten. Beelden einnemen? Ja. Huh. En die 6 maanden heeft zij dan over veel geleden? Die heeft zeer veel geleden. Kon die alleen eten dan weer, of dan moest die met hem slag? Nou, die wie meest 2 maanden in therapie. Wordt die bloß schlecht, had ik een in meel en 2 tournees en dan hier aan de zijde had ik ook slecht en ik weet dat 6 slecht wordt die dan had. En die 6 maanden, wie je tijd even daar eigenlijk iedere dag voor je daar? Jede dag, en wie weer in de omzeg bij haar 4 dagen na. Maar die wie 5 deel, en 5 dagen mensen haar hadden opgemerkt. Dan hadden die zo im Schluck gemerkt, dann konnte er wieder nicht sein. Aber dann hat wir uns verholt. Aber wenn wieder dann ging, das auch bloß in den Doden. Aber wo wohnt ihr dann, die Zeit? Na, die ersten 5 Monate wohnen wir durch Büten wie ein Hotel, nee, wie ein Krankenhaus, wieder in einmal um sich begreiten. En dan de kinderen die waren in Paraguay bij de Geschwister. En op eenmaal dan komen de kinderen die waren aan. Dan waren die niet meer voort. Die bleven er bloß bij mij zitten en Jan waren voor. En dan zei ik tegen de kinderen, dan blijf hier.
wir waren versehen, Eis bei Route schaffen. Und die Kanadier-Menschen, die waren dort alle an und die verhalten der uns durch. Dass wir können dicht bei das Krankenhaus eine Stube haben. Und ja, dann kun je alle dann Tag da wohnen. Ja, und dann kann ich mit den Doktor bereden, dass wir bei uns direkt nach einem Haus können. Dann habe ich dir noch eine sehr schöne Diktatur. Dann had je nog een tijd daar thuis. Ja. Wow. En dan weet ik dan, wie dat hem nu meer, wie die wonen. Dan leven we ons dus op de vloer om en dan vroegen we, hoe willen we handdraaien? Willen we trainen in Bolivia? Of willen we hier in Asunción? Of willen we doen in Durango? En dan rijdt de huis door, en dan rechte zich de aan en dan zegt ze, wat je in de hemel brengt, dat van die veel leib onderhouden. Dat Also is dat, interessant. ja, dat is interessant, een Zeugnis te zijn. En als ken je die ook al, en die leven hast du. Die hast du dem Mensch, dem Nächsten, der leeft. Du nimmst uns hier in Bolivien einmal gut ab und du helpst mit und das ist Arbeit hier. En wat wirst du nach den Menschen wieder sagen wollen? Dat is dat wat man krijgt tun soll, ja. Die Liebe zum Nächsten. Nou, wenn es ist gestorben wird, dann dat wir die begraben, wo ich abgewassen wird in dat Dorf. Und mir kommt das dann sehr stark an. Nu will ich hier trainen in Bolivien und ich will unseren Menschen das alle vertellen, das große Wunder, was Jesus getan hat. Und ich glaube, die kommen auch so die meisten Menschen an sich, hat das alle vertelt. Und das geht auch sehr lang, dann kommen sie sagen, dass so wir reden, dann wie wir in Lisbon überschreiten. Und sie hatten gedacht, dass wir zum Golden Dain, was wir da gegangen wären, und nie mussten sie das sein, dass die bloß zum Schulden getan. Und die gehen dann auch gleich lang, dann schlucken sie uns aus. Und 3 Jahre wieder, dann kommen sie sagen, ich kann nicht mal einmal chatten. Und ich teile dir so, wenn wir bei chatten, dann noch wir dann tun. Schicke ich unsere Jungs dann durch den Stuhl, sollen sie durch mit uns chatten, wir kriegen Jassen. Die kommen bloß 3, die können nicht chatten. Und dann werden wir bloß aufhören, Käse zu merken. Und dann war ich Wieder, ja. Und nie freut mich, dass zu sagen, dass diese portugiesische Menschen, die haben hier Land gekauft. Und ich glaube, das wird ein bisschen eine Zeit haben, aber ich glaube, hier waren viele Menschen zum Glauben gekommen und hier haben sich, ich glaube, 6 paar Lied bekehrt. Und danach wurde von der Nuba-Kolonie, nu haben wir hier eine kleine Gemeinschaft, die Portugiesische kommen viel an, bringen sie Botschaften, was so sehr viel wird ist, habe ich auch sehr viel geredet. ja. Dankeschön. Du bist ook allemaal eine gute Ausstrahlung, bist immer freundlich zu uns und nimmst uns jeden ab. Dankeschön für dein Zeugnis, das du verteilt hast hier. Und ich möchte, dass das im anderen zum Sehen ist. Okay, sehr gut. Und ich will hier in die Leute für jeden Mensch haben. Ja.